Via Bradanga Sajau, de Baga Cultuur TV speciaal voor jou hier op de Westkruiskade. En op de Westkruiskade wil ik Peres Ramande. En het is altijd fijn te weten hoe Kondreman. En dan zien we met wie we kunnen praten vandaag. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is meneer Sankes Marvin ben ik. En u? Romeo Prade. Romeo Prada. Wow, fantastisch. Het is een gezellige zonnige dag vandaag hier. En wat zijn jullie vandaag aan het doen, zoal? Wel, ik ben een beetje komen kijken wat ik kan kopen om te eten strakjes. Ja, en willen ze op sopropo. Ik ga nou maar zitten, maar hier is een propos. Je moet wel wat er. Sopropo. Ja man, zout met die. Oso propos zout met die. En de alles moest fire. Smoking kip. Ja, alles moest van ja, mooi toch. En dan vergeet dat maar dames en Ja, zuiver. A peper en moest kon sowieso. Ja man, het feit Jan de shooting Jan. het moet. Ja. En u, wat doet u vandaag lekker op de kruiskade vandaag? Nou, hetzelfde eigenlijk. Maar ja, alles is duur geworden. Ja, toch? Alles aan kondiri, dus ja, ik weet het niet, Samonjanti. Maar ik moet wel wat eten vandaag. Sowieso. Hé, maar jullie zijn hier op de kade. Het wordt heel moeilijk. Benzine kondiri, alles aan kondiri. Alles is duur geworden. Wat vinden jullie van de situatie? Want als je kijkt naar de buurlanden, dan is het prijs olie. Maar Nederland. Nee, Ik zeg aan Nederland. ik weet het niet wat het is. Het is Nederland echt gaat gewoon politiek. achteruit. Het gaat achteruit. Ik ben ZZP'er. En ik woon gedeeltelijk in Suriname en gedeeltelijk in Nederland. Ik kom vanuit Suriname, al mijn diensten kon ik dan regelen en dan kom ik werken en dan ging ik weer naar mijn boerderijtje. Maar tegenwoordig kan dat niet, want ze hebben alles van ons afgepakt. De rijken worden rijker en de armen worden armer. De rijken, Man bestaat niet meer. de rijken worden rijker. Mensen, u hoort het, de rijken worden rijker. Maar wat moeten we doen? Wat zouden we moeten doen? Ja, niks doen is politiek. Ik weet niet wat onze premier gaat doen, maar het is politiek. Maar daar staan niet nodig. Ja, hey, Ali, ik kan niet gaan. Maar daar Amerika nodig. Ja, ik kan niet gaan. Ja, nee, het is de man. is Jan politiek. Biggie ze eten aan grote tafel hè. We zijn uit, het is op, de koek is op. De koek is op, mensen, je hoort het. Maar stel one dansie daar. Vroeger is er een dansie bij live. Hoe is het nu? Wat merken jullie? Het kan niet meer, want we hebben ook geen plek om te huren. Die zalen bestaan niet meer. Je hebt maar één zaal volgens mij in West. En die is peperduur en de kleine man kan dat niet huren. Voorzien bij op zijn club, wie lobby, dan gaan ze aan dat. Sta morgens op, de koek is op meneer. Wat dat dansie nou? Nee, maar dan heb je het nu over Rotterdam. Oh nee, joh, dan heb je het over Rotterdam. Ja, maar hier Maar- woon ik. Ja. Dus moet ik dit, ja. Hij praat voor hier. Als je wil Maar, dansen- maar mensen feesten. Mensen feesten. Ja, maar dan gaan ze uit Rotterdam. Ik moest laatst gaan naar België voor een feestje. Dat wil ik niet. Ja. Ik woon hier en ik wil hier feesten. Maar merken jullie iets van? Vroeger, het is duur geworden, peperduur. Maar vanaf dat dansie, zijn er weekend dansie naar de morgen? Orgadansie of zoiets, die dingen. Ja, het gaat wel komen. Maar meestal is het seizoen van het jaar. Kijk, nu van januari tot april zo, dan ga je zien is het rustig. Mei, juni, dan ga je wel activiteiten en bewegingen zien. Maar wat ik bedoel te zeggen ook, alles is duur geworden. Voorzien, feesten, was maar bij 4 jaar, 30 jaar, no. Faigo, zijn ze er nog, dat dansie dit, hè? Huisfeestjes. Eten, drinken. En misschien 1 uurtje of 2 uurtjes een muziek in kleine formatie. Want dan vooruit zien op Biggie. En misschien gaat het helemaal niet door, want Birti ik klagen, dan moet gestopt worden. En joh, van hoe zie je het? Want misschien dat je nou op Pokoma. Ik anticipeer in muziek. En Amsterdam, dat gebied, moet ik eerlijk zeggen, is er niks veranderd. Dat gaat Ja, door. ja, zaal, alles gaat daar gewoon. Dat is feit, hè. Maar daar wonen de meeste Surinamers. Ja, blijkbaar. Ja. Ik ben natuurlijk, zoals iedereen weet, echt een hard Rotterdammer. Maar ja, met mijn muziekgroep ben ik eigenlijk het meest Amsterdam, Almere en omstreken. Ja, en daar wordt veel feest gegeven. Ik ga niet Ja. reizen. Nee, ik woon in Rotterdam en ik wil hier blijven feesten. Kijk, ik heb families in heel het land. Ik ga soms helemaal naar Groningen om te feesten. Maar ja, nu is het ook afgenomen. Die gezelligheid is er niet meer. Gezelligheid, Een hele andere groep. En nee, ik kan mezelf niet verenigen met die groep. Oké, maar nu, hoe gaat het nu met jou zelf? Want ik vind Lucas en je bent vaak in Suriname, Nederland. Hoe gaat het met jou ten opzichte van vroeger? Nou, redelijk. En, ik doe wat er gedaan moet worden. Ik van mijn tak Auroko nego, ik van Abem Go. Want nu bijvoorbeeld, als ZZP echt nog van kracht was, dan stonden we hier niet op de kruiskade.
Had ik mijn werk, had ik mijn adresjes, maar nu is het echt mondjesmaat. Oké, het is mondjesmaat. En wat doe je precies? Wat zou jij doen? Ik ben verpleegkundige, ik werk voor mezelf. En ik zie dat ik, de koek is gewoon op. Ja, de koek is gewoon op en ik moet heel veel doen om aan diensten te komen nu. Maar je bent vaak in Suriname. Hoe is de situatie in Suriname op dit moment? Kijk, ik woon buiten de stad. Dus ik hou me gewoon bezig met de bomen, de kippen, de varkens, de koeien. Dus ik bemoei me met niets van de politiek. En dan kan je langer leven in Suriname. En, Ik ben meer op Coroni, Nikeri, Albina of op Para. Oké, dat is mooi. Je bent bezig. Je ziet het, mensen. Deze meneer is echt druk bezig in Suriname met zijn dieren en planten. Dus je koopt niet op de markt. Je hebt je eigen tuin. Nee. Ik heb op Para hebben we zoiets van, als jij tomaten hebt en ik heb dan een kousenban, gaan we verhuilen. Wel, dat is mooi om te horen. En hier in Nederland kan dat niet. Nee. Nee, ik ken ook niemand meer in Nederland. Het is een hele andere groep geworden. Het is niet leuk meer. Niet meer leuk, meer mensen. Je hoort dat we zijn nu op de kruiskade en het is altijd fijn. Heerlijk is dat. Goed, wat schaft de pot vandaag voor jou? Want was zou jou was oproepen, van jou? Ja, Mine Sabette, dus ik moet een... Bruine bonen. Mine Sabi, echt niet. Echt niet. Mensen, we zijn hier op de kruiskade gezellig een babbeltje aan het doen. Hey, jullie hebben waarschijnlijk ook mensen in Suriname. Hey, Santoki, u schrik je nou, doe je dat hoor. Sorry. Santoki. Oh nee, ik ben niet geschrokken in principe. Niemand had het verwacht, hè? Nee, niemand had het verwacht, maar elke dag gaan mensen, dat verwacht je ook niet. Maar ja, het is en blijft een... Omdat het een president is geweest. Oh ja. Hij is amper geweest president. Nee, maar absoluut condolences voor familieleden en zo. Hè? Want die mensen ja, het is en blijft je familie en dat voel je. En ja, we talibisma toch, dus. Is dat helemaal. Ja, inderdaad, familie kies je niet. Familie krijg je bij de geboorte. En tot de dood heb je weer familie. Dus hij is heen gegaan, hij is ons allemaal voorgegaan. Ze is heel rustig in vrede. Geweldig is dat, rustig en vrede. Maar goed, we gaan jullie bedanken. Jullie mogen nog mensen de groeten doen. Wil je nog iets zeggen? Wie wil jij de groeten doen? Ja, ik groet allemaal mensen daar in Suriname. Alle mensen op Coroni groet ik. Alle familieleden daar, Motoshoop. Mensen hier die mij nog wel kennen, Rotterdam. De mensen in Amsterdam. Je bent toch bekend? Nee, ik ben niet bekend. Ik ben niet bekend. Ja, misschien is het dat ik een bekend gezicht heb of zo, maar ik ben niet bekend of zo. Ja, ja dus... en alle mensen gewoon. Echt, ik ben een mensenliefhebber wat dat betreft dus. Geweldig. Mensen heeft het gehoord. Hij groet iedereen. En Fabio? Ja, en ik begin in Nikeri, Barbies en Guyana. Nikeri, Coroni, Saramaka. Kom ik weer naar Kotkakouna, Para, heel Para. En de centrale markt in Suriname, waar ik ook af en toe ook een boekopserie ook organiseer in Suriname. Ja, ik groet al die mensen, al de venters, ja. Op de nieuwe grondmarkt, ja, heel Para. En ik hoop dat ik de Mapsaden deed, want Suriname is extra duur geworden. Ja, als je €100 vandaag hebt gewisseld, voordat je gaat slapen is het klaar. Zo snel. Ja, dat is Suriname. Als je in de stad woont. Familie Bina Boiti voel ik het niet. Want ik ga nergens. Ja, dus het is duur. Vooral even Lincoln, de groente diri. Ja, en dan moet je een bootje hebben, want je weet het, Paramaribo onder water. Je moet laars hebben, je moet een bootje hebben. Het is gewoon verschrikkelijk, vind ik het. Maar ik hou van mijn land. Mijn kinderen vinden het ook gek dat ik steeds naartoe ga, maar ja, ik heb binding met Suriname. Ja? Alleen dat ticket diri nou. Atika Diri. En ja, je moet er toch naartoe. En KLM weet dat en ze hebben de monopolie, dus ze mogen met ons doen wat ze willen. Maar ja, we moeten een halt toeroepen om te vragen. Om te vragen. Kan niet. Politiek. Maar we zijn klaar daar. Politiek. Ja. KLM heeft de monopolie, dus je mag wel via gaan, maar dat duurt er 3 dagen voordat je er bent. En daar heb ik ook geen zin in. Dus dan geef ik KLM maar dat bloedgeld. Bloedgeld, mensen heeft het gehoord. Maar ja, we gaan toch. Maar weer een mooi kitty. Weet je wat het is? Chromanti Krara, ja. Chromanti. Mensen zeggen, weet je chromanti. Luka Krara, die zijn chromanti shine. Chromanti Free. Chromanti vrij. Ja. Ja, maar. Goed, ja, dus als je dat laat zien, dat wordt dat je chromanti, maar. Ja, helemaal geboren getogen. Dat vaf de boskopo. Huh? Vaf de boskopo. Nou, de boskopo tak zo taki.
Fosi takwansani, sapsaye taki en takika verantwoording. Dat naboskopu. Mooi zo, mensen even het gehoord. Dat was het zo alweer hier op de Kruiskade. We gaan verder lopen, kijken wie we nog meer zien. Hey, heren, ik ga jullie bedanken. En ik zou zeggen, ja, kook lekker. Thank you, was. Lekker. Dus me wacht in neef body, na me gonyang. Zo is dat. Heerlijk. Abo mensen. Abo. Oké. Yes, thank you. Oké. Ja mensen, je zit er nog steeds op de Kruiskade. En op de Kruiskade zien we prachtige dingen. Parfum, parfum, parfum. En natuurlijk, we weten, boven zit nog steeds Ronnie met zijn kleding. Maar Ronnie, hoe gaat het met jou? Oh, het gaat allemaal zijn gangetje. Het is goed weer. En de week is nog niet zo lang begonnen. Dus met mij gaat het prima. Het gaat prima en dat is altijd fijn te meenemen. Dus er gebeurt zoveel in de wereld. We praten graag over de wereld, de situatie. En het is fijn om met Ronnie daarover te praten. Er gebeurt veel op straat. Hè? Nederland. Jette is nu naar Amerika. Ja, ze zijn allemaal op visite bij meneer Trump. Hij heeft ze uitgenodigd om even over het een en ander te praten, de wereldse gebeuren en wat hij allemaal veroorzaakt. Dus hij probeert een groep met zich mee te krijgen hè, om de probleem zo een beetje te verspreiden. Maar wat vind je ervan? Is het beter geworden wat hij heeft gedaan of is het slechter geworden met economie? Nou, ik denk dat het alleen maar slechter is geworden. Nou, kijk, ik denk dat je problemen kan je denk ik niet met problemen oplossen. Je moet met elkaar gaan zitten praten en dan kijken wat de oorzaak is en hoe je de problemen gaat aanpakken collectief om een bepaalde rust te bewaren. Maar nu heeft hij zo een beetje in zijn eigen voeten geschoten. Maar als praten niet helpt. Als praten niet helpt, dan moet je nog dieper in het thema gaan om uiteindelijk toch te kunnen constateren van wat de problemen zijn. Waarschijnlijk heeft hij geen geduld. Hij is ongeduldig en misschien houdt hij rekening met zijn termijn die hij af moet maken en dat hij binnen die tijd zeg maar, zoveel mogelijk wil realiseren. Maar dan moet je het wel op een menswaardige en humane manier doen en niet om andere mensen gek te maken. Want nu heeft hij een hele hoop mensen, een hele hoop landen, een hele hoop continenten, heeft hij allemaal onder druk gezet. Bewust of onbewust weet ik niet, maar hij heeft de boel onder druk gezet. Maar we merken het ook. Europa heeft gezegd, nou Spanje dacht, normaal, ik doe niet mee. Duitsland dacht, zij zei ja. Engeland dacht, ja, bekijk het even. Allemaal bespreken. Hij dacht, als hij Rutte zag, laat die jongens rennen. De boy belong. Maar Rutte kon ze niet bij elkaar krijgen voor de man dacht, nou, dit gaan we niet mee akkoord. Ja, nee, maar aan de ene kant is het wel te begrijpen hoor, dat een hele hoop partijen die niet in mee wouden gaan. Het zijn jongens die, vind ik, met ballen en die durven aan te geven van dat, hey, kijk, je hebt het veroorzaakt, dus los het maar zelf op. En dat is wat hij ook hoort te doen. En dan mensen die zwak zijn en die bang voor hem zijn, die gaan daar allemaal in mee. Maar uiteindelijk heeft de wereldeconomie die heeft er geen baat bij. Dus het schiet niet op met dit soort gedrag. Jongen, man, ik kwam een foto. Jezus Christus. Heb je het gezien? Maar dan Paus Fascino. Ja, maar het is ook wel goed dat het stukje geloof daar ook tegenin gaat. Want het zijn toch mensen die de rust over aardbol moeten bewaren. En dan kan je niet zitten zwijgen en dan kijken wat een of ander gek allemaal veroorzaakt en miljoenen mensen onder druk zet. Nou, moet je in actie komen. En die man die durft te uiten wat hij op zijn hart heeft en wat hij denkt dat goed is voor de wereld en voor de mensheid. Inderdaad, want zo kan het niet langer. Hij is geen God. Nee, zeker niet. Maar dat zegt hij wel, dat hij het is geworden en dat hij Jezus is geworden. Dus, maar ja, hoe gek kan je zijn om dat soort titels naar je toe te trekken? Terwijl je weet dat je mensen allemaal om zeep helpt en in mensenleven stapt en de gekste dingen uithaalt. Dan ben je niet goed bij je hoofd. Hij is een beetje gek aan het worden. Sommigen zeggen volgens mij is hij dement. De man ben je vergelijken maar dan Biden. Ja, het kan een soort van ouderdomreactie zijn van hem. Dat hij zijn laatste jaren heeft en dan probeert hij zoveel mogelijk te realiseren. Maar uiteindelijk schiet er niemand wat mee op. Dus hij moet maar ophouden met dit soort gedrag. Dus, waarschijnlijk had hij gedacht, hey, ik heb Venezuela gepakt, maar ik ga even naar Iran en ik doe hetzelfde daar. Maar Iran heeft hem even laten zien van, wacht even, Marokko is allemaal aan Rusland en dan vergeet hij. Ja, zeker. En dat vond ik wel goed van, ik ben geen oorlogmotivator, maar ik vind toch wel dat er iemand moet opstaan of een groep moet opstaan of een land moet opstaan om te laten zien van dat, hey, kijk, je krijgt iedereen gek, maar wij krijgen je niet gek. En hij heeft zich enorm onderschat met Iran. Want hij had gedacht van dat
hij alles onder de grond had gebombardeerd. En dat iedereen zo'n beetje naar hun pijpen zou dansen. En hij kwam voor een groot verrassing te staan. Dus hij was niet goed op de hoogte van wat er allemaal mogelijk is in het Midden-Oosten terrein. Hij slaat de flater even op dit moment. Maar goed, hij heeft nou gezegd, weet je wat. Met tapa hier passie erop bij Botonepsa. Want Iran dacht, ik ga even cashen ook. Alas maar zei hij met 2 miljoen. En toen heeft Trump gezegd, wacht even, nee, dat is niet de bedoeling. Ik ga ze tegenhouden. Dus het kan escaleren, hè. Ja, ik denk dat het al aardig geëscaleerd is. Maar het ergste moet nog komen. Maar Trump die wil een beetje tegen zeg maar, kracht geven. Maar uiteindelijk, ik denk dat zij veel meer te verliezen hebben dan Iran. Dus Iran die, zal toch de poten stijf houden. Wat ook ten goede is voor de rest van de wereld, vind ik. Ja, op dit moment gaat het niet zo lekker in de wereld, want we zien het hier, de benzineprijzen, overal, de buurlanden. Ja, ze doen wat met de prijzen daar, maar in Nederland niet. Nederland is altijd de laatste, tegen Sakamoni, maar tegen money, daar is het belasting. Maar op dit moment, benzineprijs, ze doen niks. Ja, de prijzen die schieten omhoog. Op dit moment zijn heel veel van dat soort jongens hun zak aan het vullen. Want de ene is dood is de andermans brood, weet je. Dus dan, ik denk dat er zijn landen die op een hele slimme en sluwe manier met dit soort ontwikkelingen omgaan. En dan kunnen ze flink cashen de afkomende maanden. Ze hopen dat het zo lang mogelijk duurt, want dan kunnen ze aardig wat binnenhalen. Ja, want de buurlanden, veel mensen gaan nu naar de buurlanden denken, maar de Belastingdienst begint te denken, wat moeten we doen? Want er is bijna 1 miljard lopen we mis met de mensen die in het buitenland gaan tanken. Ze beginnen iets te bedenken dat als je in het buitenland gaat tanken, van de mama stekken money bakken naar jou. Dus daar zijn ze niet mee bezig. We zijn ook slim, maar de maar slim toe. Ja, de ene ontwikkeling die zorgt voor de andere ontwikkeling. Hè. En het zorgt voor een compleet nieuwe ontwikkeling, nieuwe systemen dat ze gaan bedenken. Maar ik hoop dat het zo snel mogelijk zeg maar achter de rug gaat. Zodat mensen weer hun leven kunnen oppakken. Want je merkt het zelf hier, zo, de kleine ondernemers die merken het ook. Want mensen gaan gelijk op hun portemonnee zitten om te weten van dat wat heeft prioriteit, waar kunnen we ons geld aan uitgeven. En bepaalde branches die lijden er flink onder, zoals in de kleding. Het is toch niet de eerste prioriteit vandaag aan de dag voor mensen. Dus dan gaan ze daarop flink op bezuinigen. Mensen, je hoort het. Maar goed, in Nederland, we doen ons best. We blijven mooie dingen doen. En nog steeds hier bij Ronnie. Hier als je binnenkomt, een mooie winkel met mooi parfum. En natuurlijk, Ronnie zit nog is het boven op dit moment. Ja, we zitten nog steeds boven, want heel veel mensen toen ze zagen van dat er een bepaalde transformatie plaats heeft gevonden hier, zodat ze dachten van, Ronnie is vertrokken. Nee, maar Ronnie is niet vertrokken, Ronnie zit nog steeds in het pand. We hebben alleen zeg maar, met de branches geschoven van wat zeg maar, de verkoop en de aantrekkingskracht kan stimuleren. En parfum is een van de grote trekkers, sowieso in de straat. En dat zorgt voor meer klandizie in het pand. En daar kan iedereen zo een beetje van profiteren. Dus dat heeft gezorgd voor dit soort verandering. Geweldig, het ruikt ook lekker natuurlijk. En mensen, u bent van harte welkom hier nog steeds aan de Westkruiskade Nummer 47B op de Westkruiskade, het bekende straat van Rotterdam. En als het zonnetje schijnt, dan is het leuk vertoeven op de Kruiskade, lekker eten, leuke dingen zien. Je kan je flink amuseren en dat nodigt wel uit voor heel veel mensen. Gezellig, altijd gezellig hier. We komen graag hier. En dan is het altijd een lekkere babbeltje. Mensen, we gaan jullie weer bedanken. We hebben Ronnie gesproken. Dus als je even langsloopt bij Ronnie, trappetje op naar boven. En dan zie je al die mooie kleding bij Ronnie. Zijn er nog aanbiedingen? Ja. We hebben heel de maand aanbieding. Zeker tot half april, mei. Tot half mei hebben we nog een grote opruiming, verbouwingsopruiming. Dus mensen die daar interesse in hebben of nieuwsgierig zijn, lopen jullie allemaal maar langs. En dan kunnen we u blij weer terugsturen. Heel blij wegsturen. Mensen, het ruikt fantastisch hier. Bijna wil ik niet meer weg. Zo lekker ruikt het hier. Het is fantastisch. Hey Ronnie, thank you weer. En dan tot de volgende keer. Graag gedaan. En we komen zo gauw weer bij elkaar. Oké, gaan we doen. Oké, thank you. Ja, Brada, dit was het ook alweer Cultuur TV speciaal voor jou hier op de Kruiskade. Het is een prachtige dag, het is lekker zonnig weer en het is niet zo druk zoals op de zaterdag. Het is vandaag dinsdag en natuurlijk een rustige dag. Goed mensen, dank voor het kijken weer Cultuur TV speciaal voor jou hier in Rotterdam. Heeft u nog wat te melden? Stuur een berichtje naar Cultuur TV, bel, app, wat je wil.
En dan kijken we ernaar. En wie weet kunnen we wat voor elkaar betekenen. Blijf abonneren. Geef het door. Scroll, weet ik het. Doe wat ermee. Zodat wij ook kunnen groeien samen met jullie. Dat te brengen wat jullie wensen te zien. Kulturo TV. Speciaal voor jullie. Op pad. Kruiskade. Rotterdam. Dankjewel. En tot de volgende keer. Dag. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Zyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.